Oké, Loes, klein beetje meer verzamelen, voor je uitkijken. Probeer er lekker constant te hebben lopen. Heel keurig, Jan. Heel keurig, heel compact. Netjes. Nou, Western Riding is de manier, het kortst gezegd, de manier waarop de cowboys hun paard rijden. Niet zoals als je iemand op een Fries ziet rijden of op een rijpaard. Dat je ze heel hoog wil hebben lopen en dat je een paard wil wat heel hoog met zijn benen omhoog komt. Hè, dressuurmatig, echt het showen. Het paard van de cowboy moest een paard zijn wat heel cool, heel rustig was. En de manier zoals die cowboys reden, veelal op één hand, zodat ze de andere hand vrij hadden voor de lasso, openen voor een hek, etc. Een beetje die relaxte vorm van rijden, dat is wat je terugvindt in het westernrijden. Zie je hem nog de cowboys nou? Ja, we doen ze een beetje na. Een klein beetje Europese invloed zit er uiteraard bij. Wat hier ligt, dat noemen wij de trail. Trail moet je eigenlijk zien als een soort van behendigheid. Dat betekent dat de combinatie getest wordt op de samenwerking tussen ruiter en paard in het nemen van hindernissen, zoals de cowboy die vroeger op zijn ritten tegen kon komen. Over boomstammen, door een hekje, door een beekje, ergens heel smal bij langs, iets meenemen onderweg. Nou, en ook dat dan weer in een wat nieuwerwets jasje gestoken. Het is toch volle mooi om als een hinderloos een hek in te springen? Ja, dat is echt mooi. Maar een klein sprongje die kan ook in tot een 60 centimeter kan je ook in de trailproef krijgen. Maar ja, als een peert, nou binnen we hier wat op eigen terrein en vaste locaties aan het oefenen. Maar in wedstrijd, ja, dan is daar een rand en er lopen ze even wat kinders achter. Het peert is niet meer attent en je moet er bijvoorbeeld het hek loslaten. Nou, 5 punten aftrek. Oh, wat een vreemde sport, heel. Ja, hele vreemde sport. Het is zo mooi mogelijk, maar een hindertron hek. Ja, maar ja, goed, ik heb mijn vrouw niet onder controle en dan probeer ik mijn peert onder controle te krijgen. En dat lukt soms. Maar hier ja, ik net gewoon een cowboy wezen matten. Eigenlijk al, ja. Ja, eigenlijk al. Ik had vroeger ja, naar Amerika toe willen, maar toen ik zei, dan maak ik Amerika hier maar. En vandaar dat we hier dan wat prutsen met die peertjes. Ja, ja. Maar het is wel serieus. Het is serieus. Jo bent Nederlands kampioen. Ik ben vorig jaar Nederlands kampioen. Ja, in dit onderdeel, in de trail. En wat moet je dan eigenlijk heel goed kennen? Ja, je moet er toch een beetje knap peertrieden kennen. En je moet je peertje goed onder controle hebben. En je moet op een wedstrijd ook een klein beetje geluk hebben. Ja. Wat vind je nou leuk om? Dit is heel veelzijdig. Ik ben al verschillende dingen die je doen kist. En dan, ja, deze manier van rijden vind ik heel fijn. Gewoon alles lekker los, net zo strak alweer. Dus, ja, dat is het eigenlijk. En natuurlijk een cowboyhoed op. Ja, dat ik inderdaad. Ja, heerlijk. In de koorwacht is een hij. En je bent oude worsten, zeg maar. Ja, als je mensen komen, de oude worsten. En dan kun je een later bakje koffie krijgen hier bij ons. En vind je het mooi, hè? Jawel. Waarom? Omdat, ja, dan oog je altijd thuis, hè. En je wordt niet thuis zitten. Nee. Aan de graaien net. Je wordt een keer wat bang. Ja. En vind je het gezellig hier? Jawel. Ja? Ik zit namelijk maandag werk ik en dan werk ik 3 dagen hier. Ja, gewoon leuk bezig wezen. Met klanten praten en altijd praatje. En de collega's? ja, ik kan er heel goed mee op zitten. Ja? Ja, Is dat een gezellige ploeg? jawel, ja. En wat is de heer met wat goed skin? Wel ja, dit zijn leuke jongens. Ja. Ja. Alleen ja, door het jaar even en je hoort even van de eeuwigheid tot amen versteld, maar je hem gedonder. Oh.
Dat ben eigenlijk een beetje leuk op u. Jawel, nee. Oh, Joh. Wel, kijk, mijn tijd kost niks meer. Oh zo. Hè? Dat ik alle tijd van de wereld. En ik wil graag even een bezoek in Berghem. En ik weet net dat ik dat nog opreed. Omdat wij staan daar hoeren met iedereen. Juist. Ik show dat programma wel vaak van hier. Ja. Ik dacht al die auto's die daar, wat zullen die daar wezen. Nee, dit is hier heel leuk. Mooi. Ja, dit is heel leuk. En die meesten die ben je mooi aan het werk. Alleen ik had de moeite mee dat ik ze net zo goed verstaan kan. Oh ja. Ja. Maar dat is ze leveren in vakwerk. Nou ja, jongen, hartstikke jongen, hè? Hoe skien? Ja. Zij doet het dus net, hè? Nee. En spuist die collega's wel eens weer? Dat had ik een keer gedaan. Mijn andere collega van mij. Hildert. Wettergevecht, hè? Maar ik wil een keer kennen. Toen we het nog heel echt niet waar. Nou, ik dacht van... toen wil ik nog echt weer het worden, ja? Dat ik vond het geweldig. Maar wie mij net mijn heeg drugspuit meestal niet het zwaartje, jongen. Dat is echt gevaarlijk. Ja. Ja. Omdat er 180 bar op zit. Ja, Nou ja. best wel een mooi skin. Ja, wel, maar... dat wordt toch wel van jou. Ja, ik vind het hartstikke leuk, jongen, dit werk ervan. Ik heb er groot plezier in. En ja. Oké. Nou, succes nog even. Ja, dank u wel.